Ik weet niet hoe vaak je hebt mij en die dat zo, dat het echt nu veel weet dat ik wil zien. Maar we kunnen ons dat manchmal schwer voorstellen dat ik een onderscheid kan maken. Maar wanneer we nu alle, of wanneer even de half van ons hadden gezegd, ik blijf dus thuis, dan moet ik dat hier ladig veilen, dan moet ik dat hier ook een beetje verdorven veilen. En zo in dem poort kan jeder einer zeggen te zich, dat het als de andere veel weet, dat ik je zie. Maar we willen niet nur onszelf kijken, we willen kijken hoe God ons kan gebruiken en hoe we kunnen andere mensen zijn. Zijn er zo welkom hier. Ik wens iedereen wo je loten zijn. Some van jullie zijn ja hier, je bent hier niet je was. Welkom today. Ook die wat weinig mal hier zijn, welkom hier. Waar we je loten zijn. En we willen ons van de zijn, en dat is de zenderschalinleiding dat op Engels weer, dat we willen ons laten leren, we willen laten maaien van de geestelijke kracht en ons te arbeiden. Ik heb een vrouw ontmoet, dat is niet krijgt mijn timer, maar ik zie een beetje gezonnen erop dat we willen ons en dit een beetje neervieren. Waar worden de wereldmensen God zijn? So God heeft zich nog eenmaal zijn laten. Dat zegt ons de Bijbel, geen mens heeft God jemals gezien. En aber irgendwo, dat vinden we besonders in 1. Johannes, dat vinden we op andere steden ook, maar in 1. Johannes van we dat maar een beetje doorgaan. Ik wil niet door de voorgaan, want we vinden dat in 1. kapitel, in 3. kapitel, ook in 4. kapitel van 1. Johannes, waar de mensen worden God zijn. Nou, die worden niet krijgt nu God zijn niet gaan, maar wie zullen vielleicht liever zeggen, die worden een indruk van God krijgen. Wer wil mij hier doorhelpen? Waar worden mensen die indruk van God krijgen? Oké, die lezen ons. Die lezen niet de Bijbel, maar die lezen ons. Oké, goed, dankzij. Zo, waar worden ze God dan nu zijn gaan? Waar worden ze een indruk van God krijgen? Dat simpelweg in Einzelheiten door opgeschreven, waar de indruk wat doorkomt. Durch life. Op wat van was life? Ganz klar, dat we ons in hem onderhoud worden gleichen. Dat redt door besonders, en 1. Johannes, dat redt besonders van de bruiderlijke life. En dat redt dus veel van dat we ons in hem onderhoud worden goed zijn, zoals je hebt gezegd. En zo, dus zoals we ons om zich verhouden doen, to ons om zich, dat is zoals de wereld to een indruk van God hebt. Dat interessante ding in een werkelijk in zijn wichtigheid ervan is, dat het licht op God zijn kinderen nu de indruk van God te wijzen. En we kunnen zeggen, dat zegt niet de Bijbel, dat zeg ik, maar dat God brukt zich zelfs niet wijzen. Wij in de mensen worden dat door ons al weten wie hij is. Zo, some van jullie kan ik bloos krijg jullie. Ik kan niet jullie geschwister, ik kan niet van waar je komen, of je met mij krijgt zo, want ik van jou te jullie zei, dat ik zie van Mexico, ik zie op 12 kolonie opgewassen, ik kan jullie een beetje zeggen, wat dat door verleid zijn, you know, mijn ouderen die hier today in de kerk, en today in de kolonie, en ik ging door naar school. Je kan aber alles niet, maar je kan een meegoed. Dan heb je een halve indruk wat het door is was. Wij je kan mee. Ik weet, maar dat hebben we ons verstaan. Want irgendwer van de weer hier een jaar gezegd, hij kwam van Rio Verde, Paraguay. Oké, wel, some van jullie komen al vandoor. So nu heb ik in mijn mening al een beetje indruk wat op Rio Verde is, because some van jullie zijn er opgewassen. Mij en mijn vrouw willen om 2 weken van nu, want God toelaat waar we door zijn. Het eerste mal ons leven. So ik heb een pretty good idea wat het door is, wanneer ik kan some van jullie. Nu wil ik voor zijn dat het werkelijk ook zo is. De wereld, die kan naar ons kijken en die kan naar huis komen en zeggen, weet je wat, de man wordt gekend te zijn vrouw zei, dat het zijn familie zei, dat ik weet, dus God weet ik niet. Ik kan hem niet. Maar ik heb een ziemlich goede idee wat er van God is, wanneer ik zie met die,
top je was en du bist een kind Gottes. En ik ga je zijn, waar du en die broeder om zich gemeenschap horen. En nu weet ik ongeveer wat God is. Hast du een probleem daarmee? Want mensen naar die kijken en nemen die indruk met. Dat is in werkelijkheid een beetje een volle schieval uit te kijken. Nee? Goed, waarom dat ding zo wichtig is, hebben we van jou, ik wil zeggen, God leidt mij in deze boodschap nemen. Dat we het aanbieden deze boodschap reinmerken, dat mij dit ding ontvangt, ja, klaar te worden. Ik wil hem juist de eer voor geven, maar evens, ik bid dat God wordt gaan reden. Ik zie bloos een mens. Want je wel beleid nu Psalm, de 12e kapitel. Bloos toen kunt mij en alles op de Bijbel dollar interesseren deed. Nu heb ik een vrouw. En ik weet, dat kunnen Engels uitmerken en wonen spreken, ook en wonen Übersetzung, wie de Bijbel lezen doen, maar en de Duitse spreek, en de Hoogduitse spreek. Hoeveel moet leefsturen in de Bijbel staat, haar hulp. Like dat mensen worden geroept, haar hulp. Irgendwer moet wel roden, hoeveel moet leefsturen dat in de Bijbel staat. Dat is niet je dag. Je know, met zo'n indruk als we hebben van ons mensen, daar wordt wel iemand steeds zijn, waar we worden hierop. God, dat zegt, haar help ons. Hoeveel worden mensen dit wat hierop gaan? Oké, du leefst niet 50 mal. Nou ja, we gaan ze alle niet nooit zijn. Dat zou ik niet berekenen. Ik denk me dat nooit zijn, bloos voor de niks hier. En dat is 2 mal, actually, in de Bijbel, dat zegt, haar hulp. Ik meen dat is een onderwijs, gaan mensen ook een hulp hierop. Maar mij heeft dit bloos een beetje een indruk hier. En Psalm, de 12e kapitel, want we moeten lezen wel, de eerste 6 vers. En dan lezen we door, ik vang hem tweede vers aan. En mijn Plattdeutsche Bijbel, en daar zegt het, help haar. Dat is het woord eenmaal eerst. Zie ik haar help? Dat zegt, help haar. Zo hier is nu heel verstel, God ons veel help. We zijn in een trouble en nu help haar. Nu hebben we een beetje de nächste vers belezen. En dan hebben we zeggen, wat is de trouble? Waarom moeten we stellen, hoe gaan we hierop? God, nu veelt ons help. Dat zegt hier, de heilige zijn wenje geworden. Oh ja, dat is ook zo'n zaak. Ja. Want wie bij iemand zou aan zich horen, wat immer laat niet plus laat maar de mensen hier op God te gleichen. Dan moeten we zeggen, nu help me stel, nu moet we eerst maar God onderroepen. Maar dat is werkelijk wat hier is. De heilige zijn wenje geworden, oprechte mensen worden immer wenje. Wat, en hier is waar ik mijn boodschap uitnemen, dat zijn de nächste versen. Wat zij reden, ingerem andere zijn leidnis. Zij reden met schmeichelende lippen, maar de halve waarheid. Mocht de haar een eng maken met al dat gehechel en met alle tongen die door stalt reden. En zei, dat zei nu de lied, dat is de 5e vers, dat is wat de lied zelf zei. Onze tong zal wie even houden, wie ene onze lippen. Wer is haar over ons? Dat hier wel met een instelling. Dat wat ik reden, dat is mijn zaak. Oké, ik in mijn lippen, ik wil reden wat ik wil. De 6e vers. Wilt de zwaken en gedrukt worden in de arme stenen, waar ik mij over hermaken, zegt de Herr, en aan een verlangen naar zekerheid hulp verschaffen. Zo weet. Dat thema van de is, haar hulp wegen wie afterreden. Oder wie reden over de nächsten. Dat woord afterreden, ik weet niet wat de Plattdeutsch gezegd wordt, maar de Bijbel brukt dat woord in Plüderzaak. Oké, so, meeste Plattdeutsche Bijbel nog best wat niet. So, some van de Wieren, die zijn mij best het vreemd. Maar in Plüderzaak, dat is een mens wat over de nächsten reden deed. En niet Godet reden deed. De andere steek is vielleicht niet schierig. Hoe zegt het nog? Haar hulp. Dat is in Psalm, de 20e kapitel. Daar weer is hem terug. Maar ik wil daar nu niet gaan, bis dat het niet zo is.
So hier im 12. Kapitel, da haben wir ein aantal dingen wat we moeten betrachten. En waar we een beetje Einzelheit, we willen van de thema omhandelen en wo reden we over de nächsten. Because dit is een werkelijkheid in zijn welke poort van wo de lied wordt een indruk van God krijgen door mij en die. Maar hier in Psalm 12, daar lezen we dat de heilige de hadden afgenomen. Die weer wenje geworden. Da wir weniger Gläubige, manche Menschen, als da wir gewast. So irgendwas geht an, das fängt an weniger zu werden. In dem 3. Vers, da redet, was nu angeht. Sie reden an neue Dinge, sie heißeln und sie lehren uit een onreine hart. Dat heet zich kämmerlich. Im 5. Vers haben wir wat de denkenstil wieder geredet om beste van. Dat meine tong wat eeuwig handhouden. Ik wil dat dalste reden kan. Ik wil dat laatste woord hebben. Mijn lappen zijn mijn lappen. Dat wordt mij keiner zeggen wat ik reden doe. Wat ik niet reden zal. En dan de 4. Vers. Daar is dat verlangen van de psalmist. Dat wat hij zegt. Dat hij wenscht dat God wordt het uitroden. Hij wordt alle tongen wat door stolter en groots reden. Dat die worden te aankomen. En dat zij worden beschützt zijn. Jij zo'n geslager, jij zo'n generation als dit. Waar wij zullen te aankomen, dat is de 6. vers. Wij, zoals we gelezen hebben in het 6. kapitel, de zwaken die worden ingedrukt en de armen die stenen. Nu willen we hier een kleine pasje stilhouden en dan willen we wat kijken. Zo wanneer du en ik worden hier, dat dort is een familie, of we kunnen even zeggen, dort is een broeder, of er zijn een paar mannen, of we kunnen even zeggen, dat is een kerk. En wat van krans er was nemen, maar wanneer we dat worden inwoorden, dat in Janem zijn red, of in de lied er red, dan worden die arme mensen bij de stenen gebracht. En onderwijs, die wordt bedreigd, die wordt roofgedreigd. En dan wordt over weer hingen rond zeggen, die lied, dat zijn over Gottes dingen. Die gleiche God. Moest u een verlangen hebben, die familie door hand te brengen in zijn import van die Gottes dingen. En dat weet we nu voor alle, nou, zo'n verlangen wil ik niet hebben. Door nu die steed wil ik niet dragen. Ik wil niet willen en zo'n lof mijn dingen opdragen wij. Dat heet zich niet goed. De elenden, in de Plattdeutsch spreekt, dan zegt het, de zwaken worden ingedrukt worden en de armen worden, de zwaken ingedrukt worden en de armen stenen. Wanneer we hier nog horen doen, dan maken we hier something. En dat is, wanneer we een mens willen namen, dat zijn zwakke, of een arme. Nu durven we niet plus unbedingt denken dat hij is körperlich zwak. Nou, dat is een mens die kan zijn, dat is körperlich van buiten te bezijnen, wat hij met de hangen feit schaffen kan, is hij niet zwak, dat is ganz gezond. Maar hij is innerlich en zijn karakter is over zwak. Die is leicht beleidigt, oder die is leicht angst, oder you know what, dan zijn veel alle voets weten we, oh ja, dat kan krijg ik zijn. Ik had die zwakheid ook, ik had deze zwakheid. Oder we zijn arm. Ik had het nog niet geleerd. En mij fehlt immer nog te leren. Dat is een weg van, ik kan arm betekenen. Deze soort lied, die horen hier niet een chance. En aber dat je beden is, dat we worden maar doorkomen, worden alle een chance voor haar. Alle worden ze kunnen walsen, because die worden alle ruim hebben. Wanneer we mal een kleine beetje worden stilhouden en bekijken dat thema, of de zaak
van wat doen mensen wanneer over de nächsten afterreden. Oder wie reden manchmal, wir reden over de anderen. En wat ik reden van afterreden, dat is dat jij een deel van de nächsten zijn. Wanneer ik een afterredner zie, dan gleich ik van mijn broeder, dat braucht niet unbedingt mijn broeder zijn, maar dan gleich ik van dem zijn zwakheden te reden. Dan is mij dat interessant met dem nächsten top van janem zijn zwakheid of van dem zijn onmoed te reden. Dat heeft niet nu met geld of harpelicht unbedingt te doen. Best u mal in de vertaal was, wo du de best ingeworden, dat de woord even in, vielleicht wird het kwart een bekende, vielleicht wird het een vreemde, die had bloß wat opvallende. Die had een zwakheid wat de ruitdagen deed. Best u mal in de vertaal was, wo in Gouda Tjoche broeder over een Tjoche zester, wo hij op een geringschatzende was, even zo'n persoon gereed. Heeft men echt zo wat je heet? Oké, dankzij. We zijn oprechtig wanneer we onze hand opheven doen. Wanneer ik het nächste kan vragen, hast u ook nog mal metgereed? Want het staat wordt geschaft. Ik ga. Zo, nu hebben we hier geweest, nu ons amtelijk kijken en zeggen, oh Jana, die heeft de trouble, maar ik zie het niet. Ik zie het toch dus fijner, niet? Nou, kijk er maar. Zo, nu hebben we een beetje kijken, wat hebben we in werkelijkheid gedaan, wanneer we zo dat staat doen. Des Janjen, wem zijn zwakheden, wie du en ik je dan nu groots ha benobberd, op zo'n wijze dat het niet buien deed, maar we zijn plus een beetje kleker geworden, even Janem zijn zwakheden, wie ha de onderscheid tussen ons en Janem nu gratis gemerkt. In werkelijkheid hebben we niets geändert, maar in ons mind hebben we dat nu gratis gekregen. Jana is nu oma, als wat de eerst weet, in ons mind. Of course, Jana is niets geworden, maar in ons kop is wat passiert. De Janja wat ons geheerd heeft, want dat weer is, die weet nu dat ik een instelling over Jana. En dat mij is dat ook een dank, want Jana oom blijft. So dat is wat afterreden deed. De Hochdeutschen spreuk, die heeft het woord verleumden. Wat het meine deed is dat ik de moedwillig falschet oder schlechtet over irgendwem zei, doormet dat Jana een slemmere roep kreeg, of een slemmere reputation zei op dit. So hij heeft hem de indruk dat wat slimmer van Jana persoon. Een man, of een mens, wat een afterredner is, of een pluderzaak, en spreekt in al de kapitel 13 vers 16 staat, een pluderzaak kan niet een geheimnis stilhouden. Zo, dat is interessant wat het schaffen deed, wegen wie worden, we hebben gewerkt, probably alle, en we worden waarschijnlijk in deze nächste week waren, dat u en ik worden wat heren, of we worden wat zijn, van irgendwem zijn zwakheid. Dat kan zo'n einfache ding zijn als ik zie bij de arbeid. En ik ga van mijn arbeid steeds naar de bootstoof. En bij hem doorheen gaan, dan zie ik wat van Janem door. Die stond zijn ark. En mij zet dat zo. Dat was een trouble. Om koffiedash, dan red ik al te mijn vriend van, hast u dat ook al gezien dat Janem de mes van de wordt? En dan hebben we kracht gestart, hebben we ontvangen wat om te reden, niet? Van Janem zijn zwakheid. Vielleicht is het bij hem noem daarvoor dat ik hem door getroffen heb. En ik heb wat gemaakt. Ik doe moedwillig nu wat reden, wat Janem zijn indruk wordt slechter maakt. Bij dem wat ik van reden doe. Ik kan niet wat stilhouden. Dat andere part van dit ding is, in pluderzaak kan ik wat stilhouden. Zo, dan wordt de andere vrouw dan nu zeggen, zo wat moest je dan nu doen? Mij hebben ze dit verteld, dat mijn broeder
van wem allemaal een goede indruk heeft, dat hij zal mijn zijn woorden geworden over zijn kind. En hij heeft zijn kind en zijn woord heeft hij dat dom gezegd. Dit is de broeder wat zondag vanmiddag in de kerk op kon staan als een fijne man. Dat heb ik gehoord. Nou, dit is niet een ware geschichte. Ik had het werkelijk niet gehoord. Maar dat is zo'n geschichte. Nu weet ik something. Ik weet nu wat slecht is van deze Europeanen persoon. Wanneer ik een pluderzaak zie, dan wil ik ervan reden. Wanneer ik niet een pluderzaak zie, dan kan ik het stilhouden. Zo nu weten u en ik al, als we pluderzaak zijn of niet. Maar een pluderzaak, we komen op het door. Dat neem ik hier, spreek het al, kapitel 13, vers 6. Een pluderzaak kan niet een geheimnis stilhouden. Ik wens me van jou dat ik kan hier staan en zeggen, ik zie niet een pluderzaak. No. Ik wens me zo, ik kan het zeggen. Maar wie worden de Bijbel van jou laten dit openbaren, als we die zijn er niet? Maar we willen weer gaan. Zo wat passiert, wanneer mensen over zich om zich reden doen. Wanneer we afterreden doen. Spreek je het 16e kapitel, de 28e vers. Die zegt, dit was, een verkeerde mens recht strijd aan in een pluderzaak, redt goede vriend uiteen. Zo wanneer we ontvangen over deze zwakheden te reden, dan word ik een poort van wat uiteen rieten. Ik heb God al veel gedankt en ik word nog lang God danken zullen. En ik wens ik blijf oprecht daarmee. Maar ik heb God al veel gedankt waar hij ons als gemeente leiden deed. Ik heb God veel gedankt waar hij ons in de laatste jaren geleid heeft. En we kijken manchmal waar hij het zegt wordt en dan vragen we ons voor wat we hebben. Zo als kerk zijn we gezegd worden dat we niet zijn uiteengereden. Even in de tijd van COVID, veel van ons vangen ons eigen verschillen te denken. Some van andere kerken die gingen even uiteen. Wat wordt het gebruikt, of wat wordt het gebruikt in de nächste tijd ons als kerk uiteen te rieten? Dat een prediker wordt even kap draaien en vangen te leren, wel dat wordt zeer gevaarlijk zijn. Waar we beden zo'n keer wat passeren. Er zijn verschillende leiden. Op één ding. Dat we ganz op stil stonden. Ohne ons aan te strengen. En dan wordt onze kerk een beetje vallen. En dat is, we vangen aan even ons om zich te plunderen. Op zo'n wijze dat het een einrieten heeft. You know what? We kunnen alle zondag beden komen. We kunnen alle zondag prediken. We kunnen alle 's morgens de Bijbel lezen. Maar wanneer we met dit worden ontvangen, dan worden we uiteengegeven. Plunderen, zaak, rieten even goede vriend uiteen. Dat zijn, wanneer ik dan denk, dan heeft men ze dat ze een zeer slimme ding. En daarna, dit is wat de indruk geeft tot de wereld van God zijn leven. En plunderen, oh man, dat was een beste boze hier. Plunderen, dat broekt 2 sterk. Zo, dan moeten we dan nu al zeggen, nou, ik wil ook niet plunderen, ik wil me beheersen en ik zie niet van die. Wel, dan wens ik ons allemaal, wenn we zullen krijgen die zijn, die plunderen, die vindt wel uit naar wem hij kan gaan en plunderen. Wegen, die vindt dat Jana die draait met, of die voort met deze zaak met. Wanneer een plunderen nu die komt, en wel nu van wem plunderen hier, dan wordt zich dat meest voor uitwijzen als du ook een plunderaar bent of niet. Of ik. En dat is dan wat ik wil doen te deze zaak. Een vrouw, die komt naar de andere vrouw. En dat is de tweede. We hebben mal van Jana Lied. Hast du dat al gehoord van Jana Lied? Vraagt deze eerste vrouw. En dan zegt de tweede vrouw, te wem ze wil plunderen, zegt ze, ja, maar daar reden we niet van. Oh, dat is een beetje zo een gezegjesleeuw. Nou, waar zie ik dat u niet met mij was reden? Nou, wie plunderen van geen. En een ganz korte tijd had ik dat beeld omgedraaid, waar de eerste vrouw tot de tweede vrouw kon ontvangen van persoonlijke dingen te vertalen. Wenn ze wordt aan, ze hadden een zachte steed, dat we nu een leven. We hebben nu nog ten laatste, we gaan een paar minuten de natuur van zijn. Zo, nu heb ik een vrouw.
Wat ik terug nu spreek in al de kapitelen 13 vers. Die zijn heel los wel. Een pluder sagt, kan niet in geheimnis stilhouden. Maar wer hem hart trouw is, wordt dat voor zich houden. Want ik nu wat je hier hebt van mijn vriend, dat is zeer wat interessant, dat is werkelijk wat negatief. Dit moet je interesseren, wanneer ik je dit moet vertalen. En nu word ik al aan dat some mensen weten dat ook al. Maar aan de andere zijde, dan heb ik een instelling van zijn, dan word ik dieper eenmaal wat goed vertalen van deze vriend. Even wanneer ik dat negatieve ook weet. Zo nu weet ik dat slecht is, maar ik vertel die dat goed is. Wat doe ik nu? Dat is beides waarheid, dat slecht is ook dat goed is. Einer, die zegt, de andere, die redt dood. Zo is mijn instelling werkelijk te zijn. Dat is een van de zwaarste dingen als Gottes dingen is, dat wanneer ik weet dat mijn broeder die heeft zwakheden, ik stem niet met zijn zwakheden, en ik dan rango, en ik weet dat we immer echt van deze zaken reden doen, dat krijgen die mensen een betere indruk van die man. Dat vet ik dus aan je Jesaja gegen de vleeselijke natuur. Maar dit is wat een zijnende instelling deed. Ik merk dat op dat mijn broeder kon een goede man of mijn zuster een goede indruk kon hebben. Zo de vraag is, best u, zie ik een afterredener of zie ik een zo'n wat we zijnde deed? Want du die geschichte om koffiedash of om die vriend meddelen is, wat komt van die? Want du die wonderen moet, of die wat zeer te lachen is, of du valt die nog wat kritiseren, is het alle in dem zin dat ik buur op, of mag ik dem armen stenen, en dem elende mag ik dem zijn leven schwander. We hebben ons stemmig voor God stellen en brieven ons. Wat is mijn motief van mijn geschichte wiederreden? You know what? Er is nog maar een gelegenheid waar een man of een vrouw moet bearbeiden en dat sommige dingen even deel komen moeten. Dat liet weten wat we hier hebben. Maar we reden van wat zijn toen ik ingesteld. Dat mij dat wij, wanneer ik in was, dat mijn broeder en mijn zuster ihre indruk en de noberschap wanneer weet worden dit. Want u en ik kennen het nog veel. Dat ik had een bijgedragen dat mijn broeder en mijn zuster van de een betere indruk heeft. Manche mensen dan velen we dat we zijn werkelijk een buurende persoon. En waar we dat zijn. Want we buurende personen zijn, dan willen we als zeug door een grote storm doorkomen, ohne dat we vervallen doen. Mocht God zien wat zijn.